visje, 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 visje. Nou, van de krokodil. Huh? Van de krokodil. Nee joh, die had dit al gehad. Ja, maar dan zet ik hem op de film. Huh? Dan ga ik hem filmen. De krokodil, die ligt helemaal stil. De krokodil, die ligt helemaal stil. De krokodil, die houdt het bed in die bil. Hop, bij je bil. Auw! Goed hoor. Welke weet je nog meer?